I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creep. Kijk, wat is zo? Jullie meis, is er nog geen school niet? Is dat zo? Kijk, zijn we nog reply niet? Ha? Ik praat met jou, kom niet mee zo. Waar heb je nog toe? Ha? Oh, ik kan niet zo. Hoe doe je me waar heb je toe? Wat is er voor weer? Ha? Hé, ik praat met jou. Kijk, kijk, ik praat met jou. Kies hem even niet. Kom je niet om aan te ja? Kom zo met die party. En zeg iets, zeg gewoon iets. Ja, dat gaat aan nieuwe signal. Wat is je pad? Ha? Hoe bedoel je nou? Laat aan hoe heel dag hier bij de huis zitten wachten. Niks niet. Wat? Ben je Zulu? Wat is nou met kleren draag? Hé, zeg. Waar ben je getrouwd? Ik ben nog getrouwd om zo aan te trekken om in de straat te verdwalen. Allemaal trek zo aan. Zeg, je reply me nog terug. Ik ben nog getrouwd om een straat beter te wezen. Hij vrienden van jou. Dat is alles wat je zo maakt. Ha? Ze is getrouwd. Zo ik nu heel dag met bij de huis zitten. Ik zeg niet mee, zit maar je draagt niet zo'n meisje. Nee man toch. Hé, jij altijd ben je nog terug. Ha? Hoe kom je nog terug? Je hoort maar zo praten met je. Wat goed te praten je nog aan? Hé, Kiki, je moet je recht ne. Mijn brazers komen weer. En je kan niet nog op zitten. Kom. Waar ben je toe? Ha? Je gaat trouwen jou om je kost te maken, ne? Je moet mijn kinderen schieren. Kijk hoe ik mijn plek. Mijn plek kan niet zo lekker. Alles is vriend. Ha? Kom, dat je opgesteld. Kom maar zo deze. En zeg iets als hij ziet. Denk mij blauwe is nog niet te veel. En Kiki, als mijn brazers komt, je moet je recht ne. Ik zoek je daar niet. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate Max, being Max, Is het? Ja, deitelijk massacre. Kom je erin, man? Ja, man. Ja, nee, veel jullie na, James. Ja, maar die vliegen. Yes. Maar één moet je welkom, jullie, joh. Nee, man, zo zaaf ik met jaren, maar ik kan het gebruikt zien. Stungo zo moet je naam, man, kom zo een step zetten op je jongen zien. Ja, ik sabi mana ka man sin. Hi, James. Dat is compleet jullie zoeien. Kan jullie karas doen? Nee, maar James, kom nou, man. Waarom kijk je binnen kan, hè? Je nou je, James. Ja, maar zo moet water samen nu, bro. Yes, dat is na. Jay, die oud bij jullie, hè? Die is ready, kom, we gaan het zitten.
Yung brazos dito. Ito ay kislangan. Kom. Wat nou is een lang jong. Nee, maar kung man nog aus real banakan ko. Pero was din sa man iets. Si. Ja, kadad ba may kap vino rin sa uur. Die wil je het kappen jong. Iya. Ja. Nu ba kabi kan sa? Ja, rin was in die kaas was daar aan jong. Oh. Ay, want is Ja, load shedding man zie. Ja, die load shedding morgen zo als het is donker. Was jij zijn keer zo die kunt. Ja, is er niet om bij zich dat ik graag af kom holen. Yo, isu biasa ke video. Ik heb super mee. Ik heb was Kia die. na yon. Papi den kinders is bang als ik graag af is. Ay. Hallo Jelle. Ai, Jake. Não faz uma classe ani, man. Ja, nee, waar was het nou laatste? Nee, daar had je nog lastig afgehouden, waar was en zo. Ja, toen kwam mijn kindje van die Ja. Hij kan wel sieren kappen, jongen. Yo, Ah. les hier dat tabi. Chay, dus nodig om zo te buggen. Sino may brazos sa din? Wat denk je van mij? Om subang voor die brazos. Als die niet op punten mag iso. Oh, niet bro. Als je niet wil doen. Ah, mi kasi mana. Yes. Ja, maar niet al hier is het gezegd. Maar als je nou als je jongen, als je als je daar niet bro. Wie sila pa may Yang di praktis betul. What you bra? Ali sab jin yak kanti mi bra. Yang di drag queen. Nee, hoor, hij zei om. Movie pati. Yang mi bra, ne man mi bra. Oh ja. Movie pati. Yang mi bra. Next, les mi bra, ne man. Next me bro. Yan, yan, siya na last year. Movie pati. Ang para kung di ka datas mi bra. Yang kita sabi di kanti mi bra. Ja, mijn broer zei wat die man zei. Ik kan me zien wel lijken zo. Dit is een slaaf die binnenkant je hier maakt zo'n schoon en wie goed die on. Nee man, die wil ik kunt. Ik geloof niet maar dat ik kunt is gaan. Ik ga kappen on. Nee, je mocht je. Het is hier ding. Ik heb hier gehoord wat die daar je kunnen geskellen naar binnenkant mee bro. Dan want je voor ons kom lier. Die kunnen gekap. Nee hoor. Daar denk ik waans jongen mee vat mee bro. Kom kan je gaan uit. En met sala ka mana? Ay, wali prazo sin mi bra. Mas lang mi bra.